Verschrikkelijk. We hadden het alarm aangegaan en ik denk, wat is dat te redden? Ik doe het doorriepen en een grote zwarte wolk, zeg ik. Dus vlug door weer tegen brand. Verschrikkelijk. Ja, je dwast er alles in. De grote brand in de loods van Science had een soort impact maken op de meewerkers, de eigenaar en de oprichter van Science Safari. Oprichter Akkerik Visbeek wie er als een van de eersten bij. Ik ben correct van tevoren week naar West. Ik hier de wasker ingebracht, handdoeken opruimen en ja, er weer net los. En dan best een paar minuten later en dan just dat de hele zaak in de bron staat. Het is net een bevetje. Eigenaar Wiemer Visbeek ziet het in het boeteland, doet waar ze de brand ontstie. We hebben bericht en hij komt vannacht komt er thuis. Hij zit in Noord-Italië, dus het is ook nog wel een eindje reden. Maar ja, het is. Hier maar we verder mee. Als de stromentoons werd docht, binnen ze van plan iepen te gaan. Mevrouw Visbeek had al een soort stiepen kregen. Ja, heel Nederland weet het al. En dus het is gesteld van de stiepen die we krijgen rondom wij. En ja, van de gemeente, de burgemeester weer. En ja, vanuit heel Nederland. Er is al een crowdfundingsactie is opzet. Het is ongekend. De meesten staan als ja, ze warme tekken om je heen. Maar ja, je moet het zelf wel dragen.